Wat een prachtige dag, joh. Het simmerwarmte, maar we konden niet merken dat de wind uit het noorden-noordoosten kwam, dus uit een trokken koeltje, vooral van de midden. En dan op naar de komende dagen. Een warmtegolf zoeken we onkondig willen. Zeker voor de komende dagen zitten er hege temperaturen aan te komen. Joen en vannacht. Nou, joen is het nog zo'n 18, 19 graden om een uur wacht en dan zetten we terug naar vannacht. Vrij helder waar. Het koelt het aan als 9 of 10 graden via de provincie, 13 graden op de eiland, komen ze op mist of mistbanken en dat is het dan ik. En er stiert haast geen wind. En de wind die er stiert komt uit oostelijke richtingen, zwak zeeswaar. En dan morgen. Morgen wordt het een dag met simmerwaar, heeg simmerwaar, een top simmerdag. Met temperaturen om het bij de 24 graden op de watereiland, zeg maar 24 of 24 graden, zo'n 27 of 28 graden via de provincie. Nou ja, dan hebben we het tegen warm simmerwaar. De joentijd natuurlijk ook nog warm en er zitten er volop bij. Dus even een beetje bewolking, maar dat is het dan ik. En de wind die komt morgen uit oostelijke richting mooi en die is zwak of matig. De matige wind, vooral in de midden en in de joentijd. En dan terug naar de oordedagen. Het vooruitzicht. Allereerst manje, een temperatuur gemiddeld in de provincie om bij de 27 graden heen. Misschien wel 30 in het oosten van de provincie. De zinnen er volop bij. En op Tiese zijn 24 graden. En de zinnen erbij droegwaar. Van Tiese op Waasje in de nacht misschien een bui. En Waasje hebben we wat verkwolling. 22 graden. De wind wat meer naar het noordwesten. Maar dan hebben we het nog altijd nog simmerwarmte. We maken manje, maar wel even in het Waasje.